op naar het theater, op naar Lelystad, op naar het Agora Theater, wel te verstaan. Dus Jolanda Boersma, die werkt thuis. Dus die, wat zeg je? Boersma? Boerhof. Of ze is getrouwd van de week, dat kan natuurlijk ook. Ben je getrouwd met meneer Boersma inmiddels, Jolanda? Nee, is het nou, niet zo? Daar gaat mijn man wel een probleem mee hebben. Oh ja. Want dat is een scholten, dus dan heb ik thuis wat uit te leggen. Ja, nou dat willen we natuurlijk niet hebben, dus ik zal het nog even opnieuw doen. Nee. We gaan naar het Agora Theater. Jolanda Boerhof zit voor ons klaar. Jolanda, goedemorgen. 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 Jolanda, wat heb je in het prachtige theater in de provinciehoofdstad staan de komende week? Ja, kijk, we beginnen vanavond met een theaterklassieker. We hebben het er zo over gehad, maar De Mousetrap van Agatha Christie. Ja. En de fameuze Willeke van Amelrooy bijvoorbeeld komt vanavond bij ons langs. Om toch back. Echt wel. Ja, she's back. En het is natuurlijk een ongelooflijk bekend verhaal van Agatha Christie. Al haar boeken kunnen de meeste mensen wel spellen en heb je ook wel op tv gezien. Dus je kent het verhaal. Alleen The Mousetrap, ja, dat is toch een exclusief verhaal voor het theater. En je moet echt naar het theater toe, wil je weten hoe het verhaal gaat aflopen. Dat is dus nooit verfilmd, dat Agatha Christie verhaal van The Mousetrap. Volgens mij is het alleen voor theater gebruikt. Ah, oké. Okay. Ja. Leuk. Ja, mooi. Het is exclusief voor theater en een beetje à la Harry Potter. Ja, ja. Er wordt eigenlijk gewoon, de verhaallijn komt ook niet naar buiten. Dus iedereen die de voorstelling heeft bezocht, houdt eigenlijk heel netjes zijn of haar mond. Mooi. En het blijft exclusief voor het theater. Nou, Arnoud is geweest, dus die weet dat. Hè? Was het inderdaad, kon je een speld horen vallen in de zaal? Ja, op sommige momenten wel. Okay. Ja, ja, zeker ook. En ook Willeke van Amelrooy, die gewoon, ja, het is een icoon die daar staat. Ja. Wilbert Gieske. Trouwens ook. Ja, die krijg een heel ander beeld van. Ik denk toch altijd dat hij zegt Robert Alberts. Robert. Ja, ja, ja. Maar dat is niet zo. Nee. Ze doen echt een rondje Flevoland. Hè? Want van de week hadden we hem ook al behandeld in het Voorhuis. Of in de Meerpaal staan ze ook. En nu dan ook komende week in het Agora Theater. Heb je nog iets anders behalve Agatha Christie? Ja, zeker. We gaan naar een hele mooie familiemusical vertolking van Dolfje Weerwolfje. Oh, leuk. Ongelooflijk populaire kinderboekenreeks natuurlijk van Paul van Loon. Ja. En ze komen naar het theater in een familiemusical die echt gewoon garant staat voor een ongecompliceerd familieuitje. En ook in dit geval het verhaal, mocht je het niet kennen. Mm-hmm. Dolfje, een jongen, die komt erachter dat hij rondom de volle maan in een weerwolf verandert. Dus hij krijgt een staart, hij krijgt puntige oortjes. En dat is toch wel even dat je daaraan moet wennen. En ook je omgeving. En dan zitten er allemaal wat andere sinistere figuren. Dus een beetje mysterie zit er ook in. Maar absoluut geschikt voor het hele gezin. En dat is morgen. Goed. Leuk. Het leuke eraan is dat de regisseur is dezelfde als die van The Mousetrap. Oh ja? Ja. Oh, wat grappig. Dus heeft een familievoorstelling heeft hij gedaan en hij heeft een Mousetrap. Ik hoop niet dat ze de tweede voorstelling door elkaar hebben dan gehaald. Denk je Dolfje Weerwolfje de moord heeft vermoord in de Mousetrap. Dat zou wel leuk zijn. Ja. Ja. Goed, heb je nog iets anders ook of zijn we er al hier? Nou ja, ik ben nu wel benieuwd wat een weerwolf weer doet met een Mousetrap. Maar dit is mijn fantasie. Ja. Wel een leuk idee trouwens, om bestaande voorstellingen met elkaar te kruisen. En dan daarvoor vloeien dan weer twee nieuwe voorstellingen uit voort. Dat is ook wel weer leuk. Dat doen ze wel eens één keer per jaar in Musicals Go Mad. Oh ja? Dan gooien ze dingen door elkaar heen die je nooit zou verwachten. Wat maar grappig. Dan bijvoorbeeld, dan is de moordenaar in de Mousetrap is dan in één keer Dolfje Weerwolfje. Ja, ja. Maar dus dan gooi je Sister Act en noem het allemaal op. Abba. Nou, een beetje komisch bedoeld. En ook een beetje voor insiders en zo. Wat inside jokes. Ja, ja. Maar dat doen ze wel eens. Ja, wat een leuk idee. Wel grappig, ja. Je hebt het ook wel met Amerikaanse comedy-series. En dan krijgt één personage uit een serie opeens een eigen serie, een spin-off. Ja. Ja, dat is ook wel grappig. Leuk. Goed, sorry, we zitten helemaal door jouw verhaal heen, Jolanda. Ik wou net zeggen, we hadden een briljant idee, dacht bij Marco. Maar ja, blijkbaar is het al een keer gedaan. Dus daar ging ons briljante idee. Ja, helaas. Je moet het laten varen. Een andere klassieker, nog niet direct voor theaters, maar wel als verhaal, is natuurlijk Titanic. Ja. Iedereen kent het verhaal van het gezonken schip op de ijsberg. Ken je het niet al als verhaal, dan ken je het wel vanuit de overbekende film. Mm-hmm. Maar hij komt nu ook als musical naar het theater. 2 dagen lang, volgende week woensdag en donderdag, kun je meemaken hoe het iedereen op de Titanic vergaat. Ja. Ja, kan je wel iets verraden.
Ja. Dat gaat niet helemaal goed. Nee. Dat verhaal dat is zo bekend. Dat iedereen weet ook. Dan hoef je niet aan het einde te zeggen van laten we gewoon het verhaal in het theater houden. Het is we moeten wel eventjes zeggen, het is anders dan de film. Hè? Het gaat niet over Jack en Rose. Het gaat echt over drie Kates die in de verschillende klassen zitten. Maar ja goed, het verhaal van de bode is natuurlijk hetzelfde. Het leuke is dat Marco en ik die gaan zondag gewoon ook een nat pak halen bij de première. En aanstaande dinsdag is Hans Cornelissen, de producent hier, de trotse producent. Ja, die zit te gast dan. Hè? Ja. Leuk. Ja, vindt het ook wel fijn als hij hier is om erover te praten, dat wij in ieder geval ook de voorstelling gezien hebben. Dat je ga je toch anders een gesprek in. Dus nou, voornamelijk ook het verschil tussen Joop van den Ende en de Graaf en Cornelissen. Ja. Heel andere producenten, maar Joop van den Ende heeft destijds echt met geld gesmeten als zijnde van, jongens, we gaan in alle theaters gaan we staan, maar ook heel veel theaters vernield daarmee. Ja. Dat zware ding. En dit komt echt op het spelen aan. Maar is dat decor van Joop van den Ende, is dat dan niet overgekocht door Hans Cornelissen? Mag ook niet meer gemaakt worden. Dat was te zwaar voor alle dingen. Dat gaan ze ook nooit meer doen. Nee. En dit komt echt meer vanuit het spel. Maar ik heb wat scènefoto's gezien en het speelt, spreekt echt tot de verbeelding. Nou, we zijn heel erg benieuwd. We gaan zondag naar de voorstelling toe. Ja. De gala-première is dus in het Agora Theater. Of in het Kunstlinie. Nee, Kaf mag je ook niet meer. Kaf mag ook niet meer. Ja, nee, dat is, daar zit dan zo één keer in gebakken. Eerst was het Schouwburg Almere. Ja. Dan zeiden we dat steeds terwijl het Kaf was. En nu is het Kunstlinie en zeggen we nog even Kaf. Maar goed, dat duurt nog heel even. Het is een kunst om het allemaal goed te zeggen. We weten zeker dat het Agora Theater is. We hebben wel veel verspreken. Eerst Jolanda Boers, maar ik. En dan jij nu weer met Kaf. Het gaat niet goed met ons. Het is bijna weekend, gelukkig. Heerlijk. Jolanda Boerhof, dankjewel. Doe je man de groeten. En laat het geen echtelijke ruzie worden dit weekend, hè? Absoluut niet. Doei.